Hallo, dames en heren, een nieuwe aflevering van New Super Mario Bros. Wii U. Ik ben Stefan en we gaan lekker verder in het schroevenhuppelde flubkasteel. Ik heb geen flauw idee meer, maar... Ik vind het level op zich wel leuk, alleen een beetje irritant. Maar ja, weet je, ik vind mensen soms ook irritant, maar... Oké. Gaan we die munt halen nu? Nee! Waarom zit hier geen power-up in? Dat is gewoon bedrieging van de complete mensheid. Niet alleen van mij, maar gewoon van elk mens op aarde. Dit is niet meer te verzoenen. Makers van kut. Makers van kut. Oké, ik ga een power-up gebruiken. Deze om precies te zijn. Nou ga ik het zekerste weten halen. Oh shit. Oh! Nee. Hoe kan dit gebeuren? Nou, heel makkelijk. Je ging af. Oh, was dat het? Wacht, ik wil weer tot hij hier terug is. Oh, dat was echt kut. Dat was echt kut. Dat is gewoon echt faal, gewoon. Dit is echt een faal aflevering. Dit is echt faalpisode, niet episode, faalpisode. Fuck, echt. Ik ben echt dom gewoon. Kan je niet op zijn hoofd springen? Beetje hierheen, beetje hierop springen. Huppatee. Oké, gaan we er moeite voor doen? Nee. Ah, tyfus. Ik ben echt enorm aan het falen deze episode. Ik hoop ook dat jullie me daarvoor vergeven, mensen. Zouden jullie me alsjeblieft ervoor willen vergeven? Dat zou me echt goed doen. Oké, ik schakel die uit. En de rest negeer ik gewoon. Dan ga ik gewoon naar boven hier. Met hoop dat het in één keer goed gaat. Yes, oh fuck. Nee. Hier moet een power-up zitten van mij. Ja, oh, gelukkig. Dit is tot nu toe best wel het moeilijkste kasteel. Dit is tot nu toe het moeilijkste kasteel, echt waar. Wat is dat nou weer? Hoe moet ik hem raken als hij een hoorn op zijn hasses heeft? Oh, zijn hoorn verdwijnt, ik snap het al. Of hij wordt groter. Oké. En hoe moet ik hem raken? Oh ja, ik zie het al. Zo. Oké. Oh, nog een keer misschien. Nou kan ik er even langs. Nee, doe nou. Zo. Aha. Aha, Albert Heijn. Even kijken, weer een beetje opzij wippen. Oh, zo kan ook. Oké, daar gaat hij heen. Oh nee. Ach, ik heb verslagen. Wauw, interessant. Interessant, nieuwe stijl baas. Interessant. Ja, plus 1. Nee, niet plus 1, dat is te veel. Plus een half. Gewoon omdat het een kut level was, krijgt het minpunten. Min 3 en dan voor het level en plus 1 voor... Oké, min 2. Vind ik een goeie. Goed, maar eigenlijk... Oh, Nabbit. Nice, die gaan we vangen. Weer een beetje lol in het leven krijgen. Nou vraag ik me af, hoe kom ik bij dat level daaronder met die drakenhoofd? Want die wil ik eigenlijk wel heel graag hebben. Kom, we gaan Nabbitje vangen. Piranha plant op pootjes. Oh, dat was snel. Motherfucker! Ook al dacht ik even dat ik daar dood zou gaan, maar dat geeft niet. Wow, super bedankt. Hier is je beloning. Echt fucking... red die toads 100 keer per jaar. Als in Mario red die toads 100 keer per jaar. En dan is het zo van, oh, je krijgt alleen een beloning wanneer je je best voor ons doet. Fuck jou.
Hey joh, nou krijg ik lekker de tyfus kut dood. En als het ooit een kill toad spel komt, ik koop hem en ik speel hem. Geen genade meer met die klote beesten. Ze naaien me altijd. Echt recht in de poepert. Yes, dat begint al goed. Ik heb al min 1 uppie, dus dat is lekker. Oh, nou, die hoef ik ook niet. Ah, die wil ik eigenlijk ook niet. Die wel. En dan... Oh, als jullie nog even een uppie muntje. Nee? Nee, oké, ik snap het. Oh, wacht. Nee dus, oké. Geen idee, ik heb toch 99 levens. En die is gelijk weg. Maar het geeft niet. Helaas, niks van echt wel, man. Ik heb 3 uppies gekregen aan muntjes, man, klootviool. Wat is dat voor zin? Wat is helemaal mijn? Oké, we gaan... Ik wil naar dat level daar beneden, maar... Oké, dat kan dus niet. Jammer. Jammer, maar niks aan te doen. Ik ga gewoon even uitzoeken hoe ik daar kom. Dus niet getreurd, mensen. Dat level dat komt nog, ik beloof het. Maar wanneer? Dat weet ik nog niet. Dat is nog een verrassing. En hoppata. Waarom kan het... Die beesten er wel doorheen, al. Vuile sletterbak. Vuile sletterbak beesten. Wacht, daar ga ik zeker dood. Ja, waarschijnlijk wel. Huh. Ah, lelijk. Mijn enige kans op overleving in het spel is me gewoon afgenomen. Oma thee, niet hoppa thee, oma thee. Wat voor thee wil je? Oma thee, alsjeblieft. Oh. Nou gaan we risicovolle jumps nemen, weet je. Net als dat dit risicovol was. Maar door mijn skills, weet je. Heeft niks met geluk te maken tussendoor, mensen. Hoe de fuck moet je daar komen dan? Oh, via de andere kant natuurlijk. De hier zo. Paté. Zo dus, oké. Oh, what the fuck? Waarom doe ik dat? Wat is wat? Ik... Het gaat niet zo heel goed vandaag. Dit is wel heel erg falend, deze aflevering. Heel erg falend. Het geeft niet. Weet je, ook ik mag er wezen. Doe ik het weer zo dom? Wat is echt... Goed, nog maar een keer proberen. En wat rustiger. En goed ons best doen. En gefocust blijven. En commentaar blijven geven. Dat is ook wel handig, Stefan. Oeh, die had ik eigenlijk niet gezien. Oh, fuck. Gebeurt dat weer? Serieus? Waarom? Oh, fuck. Ik ben echt niet goed bezig vandaag. Ik hoop dat ik nu geen abonnees verlies door mijn slechte gameplay. Nee hoor, niet door je slechte gameplay. Goed, het zit me gewoon niet mee vandaag. Dat is de conclusie. Even kijken. Hoppa. We gaan er gewoon nu voor. Ik ben er klaar mee. Grot op volle toeren. Hoe makkelijk het begin van het spel was. Hoe kut het... Wat? Wat is dit dan? Wat? Is dit serieus? Waar kom ik nu uit? Ja. Oh. Hè? Wat is er zojuist gebeurd?
Oké, is goed. Doe maar dan. Oh shit, ik heb niet opgelet. Ik ben hier een beetje van onder de indruk. Maar goed, ik heb beloofd alle levels te doen. Ik heb het spel toch min of meer gedaan. Paf, wat? Wat? Nou, dan ga ik op doodshoofd springen. Fuck jou, kut dood. Moet ik me nu schuldig voelen dat ik het level niet heb gedaan? Nee, fuck dat kut level. We gaan lekker Roy's rolkasteel doen. Roy's rolkasteel, dat klinkt niet heel erg aardig. Oh, fuck. Nee, waarom? Nee! Oké, ja, heb ik het verknald. Geef niet. Misschien zit hier ook alweer een super shortcut. Nope. Wat? Wel een uppie. Nice. En hoppatee. Lekker vliegen. George uit de jungle. Vlieg niet tegen die boom. Nee, zo gaat het niet. Allemaal geheimen voor mij. Oh, wacht even. Dit moeten we even tactiek doen. Goed zo, Stefan. Tactiek doen. Je bent echt goed in Nederlands, hè? Zekerste weten. Oké, ik heb het gevoel dat daar wat zit. Dat kan ik fout hebben. Nope, dat heb ik niet fout. Nee, een munt. En ik heb hem gewoon. Yay. Oh, ik wou zo eerlijk zijn als ze nu wat zouden doen waardoor ik niet instant dood ga, zeg maar. En dat doen ze dus netjes. En ik heb weer 99 levens. Zo ben je bijna dood, zo heb je 99 levens. Het leven van Mario is niet zo heel erg moeilijk, hoor. Ik heb wel de eerste munt gemist, maar dat wist ik trouwens al eens. Ik weet niet of ik ga zeiken, dat zou het bullshit zijn. Oh, ik wil mijn munt hebben. Stefan van de game wist me. Oké, klaar. Klaar. Wat doet dit? Dit. Oké. Ik leef nog. Zij wat minder. Wat geef je niet? Waarom? Tulo. Nou, laat maar, ik ga Roy wel verslaan. Stop ik deze aflevering, stop ik de opnamesessie, ben ik klaar. Stop ik ermee. Kutspel. Nee, grap, geen kutspel, leuk spel. Maar dan hebben we hier nog maar twee werelden te gaan. Woehoe! Dan is dit spel alweer afgelopen. Zou ik dat voor woensdag volgende week redden met opnemen? Dan zou ik dan Luigi U kunnen gaan spelen. Overigens, Luigi U ga ik wel co-op doen. Voor als het geval mensen dat wilden weten. Nee, dat is echt oneerlijk. In een zekere zin. Maar het gebeurde gelukkig niks. Dus ik kan het spel gewoon vergeven. Wat? Waarom draait hij zo lang? Oh, hé, dat was best wel handig. Oké, gewoon nu blijven vuren dus. Wanneer komt hij weer tot leven dan? Zo, verslagen. Dat ging makkelijk eigenlijk. Nee, Stefan dan gewoon. Hou je bek, Mario. Poef, poef, poef. Poef, poef, poef. Ontplof, dood, hoppakee. Yay! Wat, waar ga ik heen? Ik had eigenlijk verwacht dat ik de andere kant op zou gaan. Ik weet niet waarom. Wat is dit voor wereld? Slagroomwolken. Is dit de laatste wereld? Nee toch? Nee. Sowieso niet.
Ah, Ludwig von Koopa. Hij blijft cool. Mensen, dan wil ik jullie bedanken voor het kijken en tot de volgende keer. Doei!